Wat mensen niet zien zijn de variabele werkuren, het weekendwerk, het avondwerk. Wij hebben ook cursisten, wij hebben studenten van alle soorten waar wij ook niet altijd voor opgeleid zijn. Wij hebben studenten met autisme-spectrumstoornis, wij hebben studenten met faalangst, waar wij ook allemaal rekening mee moeten houden zonder dat wij weten waarover. Wij hebben voor onderwijs een bakkelijneke gemaakt. Dat is een ontwerp tussen 2 hotelscholen. Het ontwerp is witte chocolade met een biscuit eronder. Het is een vorm van actie voeren. Gaat in één keer in de mond. Smakelijk. Ik hoop dat de minister ons nou zo gehoord heeft voor onze noden die we zeker hebben in het onderwijs. Donc il est important pour moi d'être ici aujourd'hui parce que je pense que les gens ne prennent pas suffisamment conscience des problèmes qui nous attendent en ce qui concerne la pension. Et je pense que toutes les mesures qui sont prises actuellement sont vraiment très néfastes pour le métier et pour la pension. Alors quand j'entends le ministre Baclen qui vient à la télévision et qui dit aux petits pensionnés, ce qu'il appelle les petits pensionnés, qu'ils vont gagner 20, 25, voire 30 € de plus par mois, je trouve ça vraiment aberrant, puisque nous allons en perdre des dizaines de milliers, mais ça on n'en parle pas. Alors que ce ministre vienne un peu, une fois, à la télévision, et qu'il prenne des cas précis, des cas d'enseignants, avec des âges différents, avec des fonctions différentes, et qu'il vienne expliquer très clairement ce que ces gens-là vont gagner à la pension et jusque quand ils devront travailler. C'est ça que j'aimerais. Mais ça, le ministre ne le fait pas. Le message que j'aimerais transmettre à mes collègues qui n'ont pas pu venir aujourd'hui est surtout que le métier d'enseignant reste un métier pénible. Nous avons bénéficié pendant longtemps d'un système préférentiel qui était le système des tantièmes. Les tantièmes jouaient à la fois sur la longueur de la carrière et à la fois sur la partie salariale. Maintenant, tout ce système tombe à l'eau, est révisé. Nous devons rester unis, nord et sud. Nous devons rester unis, quel que soit le type d'enseignement, parce que dans toutes les fonctions, il y a une pénibilité. Bien sûr, la charge physique est énorme pour une institutrice maternelle qui doit porter des petits-enfants à bout de bras. La charge physique est énorme pour un enseignant dans le spécialisé. Mais la charge psychosociale, la charge émotionnelle est tout aussi dure et tout aussi pénible pour un enseignant qui travaille dans le qualifiant, avec des élèves qui donnent des cours généraux, avec des élèves qui n'ont pas toujours l'envie d'étudier. 39% des jeunes enseignants démissionnent de l'enseignement en les 5 premières années. Ce qui prouve quand même que notre métier n'est pas si évident. De last is zeer hoog voorlopig in het onderwijs, emotionele last. M-decreet geeft daar zeker ook een aandeel in. Er wordt steeds meer geëist, planlast neemt toe. Wij moeten steeds alles bewijzen. Dat zijn zaken, dus gewoon dat wantrouwen ten opzichte van ons beroep, die zeker dat meebrengt. We zijn ook een contactberoep, dat wil zeggen wij gaan met leerlingen om, maar ook met ouders en dat heeft zeker ook een stressgevende factor. De kinderen voelen dat de leerkracht niet goed in zijn vel zit en dan gaat hij ook minder vlot tot leren komen. Dus als we de omstandigheden waarin de leerkracht aan de slag gaat kunnen verbeteren, als hij zich goed voelt, welgezind, rustig, kalm, dan gaat het leerniveau van de jongeren omhoog gaan. 20 jaar geleden, toen gingen mensen in het onderwijs nog met pensioen of stopten ze ermee op 55. Ondertussen is, en ik geef nu 38 jaar les, is het onderwijs in zwaartegraad verveelvoudigd. En ik kan het echt weten, want er komt ieder jaar iets bij, maar er valt nooit iets weg. Vroeger gingen dus de mensen op 55 ten laatste met pensioen. Ondertussen zou dat wel eens 65 kunnen worden. Dus niet alleen is de zwaartegraad van onze job verveelvoudigd, maar ook nog met 10 jaar verlengd. En dat voor, zoals men zegt, voor minder pensioen. Als je ouder wordt, krijg je wel het gevoel dat je op momenten misschien niet meer meegaat. Dat is toch wel een grote angst die leeft bij heel wat collega's, bij mij ook persoonlijk. Ik ben veel met technologie bezig, maar ik denk soms ga ik het allemaal kunnen blijven bolwerken de dag van vandaag. De pensioenhervorming is natuurlijk niet goed voor de werking in de klas. Ten eerste, ik zie mezelf niet op mijn 67e nog in de klas gaan lesgeven.
Want er worden allerlei vernieuwde methodes aangebracht en er wordt ook verwacht dat de leerkrachten mee zijn met de tijd. 1. 2. Kwaliteitsvol onderwijs geven wanneer dat je uitgeblust bent. Dat past niet bij elkaar. 3. Je moet ook gemotiveerd zijn en als je al zo oud bent, kan je nog gemotiveerd zijn. Ja, het is dus een verschrikkelijk slechte beslissing om langer te moeten werken.